strand en baie strand. Wat is jou probleem? Jasmine kon nou recht van jou gezicht Java allemaal weg te gaan huil. Wat is jou probleem? Weet jy, al die mense kyk al so van jou, van Jaysa strand en hou jou nessa, ou vrou. Jasmine kon nou recht van Jaysa strand en baie sleg. Jasmina, rak jou recht, kan allemaal. Jasmina, rak jou recht, Jasmina, jy as sleg, wat jy goed op blijf by my kwaad. Maar blijf jou iets wat jy verloor. Dolly? Dolly? Wat is het? Kom eens zo, man. Wie zijn er? Ons is nog eens getrouwd hier en het is al lastig al, man. Hey, wie zijn? Kom net samen. Wat is het? Kijk eens zo, ik kan nou niet meer wachten op Jasmine. Nee, ik ga nou zelf met pa zoeken. Kom, ons gaan. Wie zijn er? Wat? Wat? Pa. Wie? Daddy? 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 Hoe kan je Daddy nou? Als niks hier weet kan. Is Daddy verstikken? Daddy? Ja, niemand. Daddy, weet moes, ik en Dolly gaan trouwen. Nou, mami was bij Pang geweest. En toen zei Pang dat mijn rechte pa moet mij afgeven. Nou, wat ik wil voor Daddy gevraagd is, of Daddy niet van mij zou afgeven, nee. Niemand voor ik ga ja zien, is er iets wat ik voor jou moet zeggen. Die is baie belangrijk. Ik heb die voor jou geabandoned. Voor jou ma 3 maanden pregnant was, het hij bij ons leven gekomen en het alles heeft hij opgemost. Ik was niet zo weggegooid. Maar toen ik uitvond dat het mijn kind was, heb ik alles gedraaid om uit te komen bij jou. Tot vandaag toe. Niemand ziet, ik was lang genoeg weg van jou af. Niemand gaat mij weer weg van jou af. Because ik is bij jullie voor jou, mijn kind. En ik zal voor jou met graagte afgeven. Is jou ma bij huis? Ja, Daddy. Kom. Ja, ini. Apa aja, Tepi? Typie. Wat is die geworden van hem? Ik is de rechte pa. Zo waar was dat waar van hem? Samen, ik word maar om. Ik kan er echt op. En dan jouw bek geboten met zijn tangia. Tot zo lang, Daddy, gaan ik voor mami roepen. Ja, wat die Mami! Het mensen? Mike, die zo zal het twee. Zo kijk eens daar. Spreek met die dan gaan. Kijk eens daar. Jullie al twee was 2 groot mensen. Nou gedraaf jullie soos groot mensen en praat nou die ding recht uit, man. Ik meen maar vir liematjies en steek, wat maak jy jullie twee, hè? Kijk je nappie. Wat is ik van jou? Wat is ik van jou? Tippie, jy's my man. Oké, nou wat is ik van jou? Kimpie, jy was my man. Oké. Nou, wie hij kan groot gemaakt? Wie heeft hij kan groot gemaakt? Ik weet jy die kan groot gemaak, man. Oké. Zij die kan groot gemaakt en ik heb die kan aangemaakt. Jij, wat praat hij? Mama zei al jaren. Mama zei al jaren. Ik is een moe. Ik is een moe. Ik is een moe. Ik is een moe.
Jij! Sit! Waar gaan jy? Nie bang. Ons draai my ding uit te soort, Isa. Julle trou het dan uit te soet, hè? Nou vir hoekom kom al die meid vir my van die samang af? Wat is dit? Die ding van Limatjie se trouwery man met die twee paas. Hey! Hey! Wie is jy? Wie is jy? Dis ek. Ek is die regte pa. O ja! O ja! Nou, dat het real life weer echt een paar die verkeerde pa. Nou, laat ik jullie iets zeggen. Ik kan jullie dochter laten trouwen. Zonder jullie twee zijn permission. O ja! Wat is die bang nou? Ja! Ik heb gezegd, ik kan jullie dochter laten trouwen. Zonder jullie twee zijn permission. Nou, stop! Bang. Sinwara ke bang. Ikan ay sali dangay suot bang. Alright. Nou, vast maar aan. Alright, nou, alles uit. Je rechter pa, moet je nog zitten als je maar iets doet, man. Dit zei, van kamer toe. Jene bang. Ik is nou zo blij, alles is uitgesoord, man. Nou kan alles muziek Jij, gaan maak die, man. Moet niet bijpraten. En zij moet faiza. Hou jou bek. Jij, ga roep je getrouw naar Kapalazo. Maar bang, aangezien je bang nog wel gaat trouwen, dan wanneer gaat ik een bang keer aan trouwen? Ik meen maar, twee moet... Jij, gaat stien zijn eerst bij jou, man. Jullie twee, bang bij jullie. Kom. Salamat. Keterangan sa likas. Skibis to for it. Yes. Aday. May kalas. Lahat kaya laban yawa traw. Traw siya staks dagi. Udi. Traw suki pet kupi. Udi. Dagi, tidak baik suti. Yes sir. Kerja di engagement ring. En dan krijg zij de wedding ring. En dan krijg zij die bothering. En dan krijg zij die suffering. En dan krijg zij die telefoonring. Zie je lekker dus? Moet bij je careful als vertrouwen. En zij moet een tak bukan je vrouw zijn kop gaan zetten. Although dia is tak ini. Susut balik. Awak ada? Alright, so, saya lali, let's get through, wait. I go on my knees and plead.
gas, Tolly. Man, smaak mos nou Wag, op laat ek 5, gaan man. kyk. Tolly, Wat is dit? Jessica, wie jy? Jy weet as my ma jou nou gaan sien, dan gaan sy weer nek. Hoe gaan soek jy nie vir jou 'n weekie, man? Jy. Ik jou ma nou weer van jou gestuur om van mij te gaan zeggen, ik moet naar werk gaan zoeken. Maar Tolly, jy bly na haardak. Moet my ma nou vir alles sore? Jy. Als ik je wil gaan werken, dat is mijn ding. Hoe gaat het zijn niet op leren werken, man? Maar jy maak het nie vir Jy, stomme week. hou jou pik, man. Hou jou pik. En hoe gaat het naar jouw bek nou? Maar jy dan Jij, nie my maak het op. Maak jouw bek op. Maak het op, man. Tolly, elke keer as jy by die huis kom, dan is jou kos ready. Dan sien jy aan dat jy sonder kos gaan slaapie. Jy. Jouw ma moet je praten van wat je van andere mensen zeggen niet. Wie zijn nou? Zij maakt me ziek, man. Maar dat je moeder maakt, als het jouw ma. Jouw ma die zijn. Die is jouw ma, man. Ha? Wie zijn nou? Ik spreek niet eens aan met jou getrouwd, man. Hoe moet jy dan nou? Zij maakt me je leven bedlak, man. Sy is bedlak, waarom kan jy nie weg kry nie? Nee, kom aan, man. Jy moet nie kos wat ons jy wou voor die moeder van my. Auntie Annie. Oh, Auntie Annie so big. Tolly, jy kan nie so lelik praat met Auntie Annie nie, man. Lijn, man. Dis daar 'n groot Ai, wat sokker respek ek wil hê wat ander respek op. Jy. Ook dit, lijn, man. Altyd. Ek jy maar by jou dit dan ek het altyd. Ha? Jy, ek val nie van my vergietie. Dat ek Irene, ek gaan vir jou op my moer. Ja, lijn. Tolly, jy kan nie van my so in die ronde stootie, man. Ek is mos nie 'n skroppel wat jy opgetel het nie. Jy het vir my 'n ordentlike huis gekry en ons kan mos ons probleem solve soos twee decent mense.